Ja. Volgens mijn TomTom is precies dit punt het centrum van Stiensgeer. Geweldig. Tietjelien hield je hem natuurlijk vregen op YouTube. Toen ik in Jestrum nog weer toen. Waar maak ik nou een keer heen? Toen zei meisje van, ga naar Stiensgeer. Nou, en ik hou me graag om je weer. Dus ik ben nu in Stiensgeer. Het is hier vol rustig. Doe je de vogeltjes hier fluitjen. Geweldig. Geweldig. Het is hier verder vrij rustig. Op een enkele auto nee. Ken ik komen omdat een Thomas de midden is. Zo rond een oeras. Ja, we trein. Dit is een soort van oude stien. Achter plexiglas. Hallo jongens, maak je wat vrije? Maak je wat vrije jongens? Hallo? Oh, ik denk wel, jij wat, maar dit is gewoon de vlaggenmast. Misschien kan ik nog wel even een heel mooi epische shot maken, want ik zou iets heel moois hier. Het zou mooi wezen om echt even met je sprutsen te houden. Gewoon echt even een lietse conversatie te hebben hier in Stiensgeer. Dat zou ik echt wel leuk vinden. Dus ik vind nog wel een slachtoffer. Hier met 2 hoenden. Ja, ik kom hier op achter gewoon in. Hier 2 hoentjes. Hier de bocht op. Ze hebben wel prachtige hoezen hier. Ik ga er een hudde hol in. Dat ik je nog in treffen zult die gesprekken ken. Dus Stiensgeer is prachtig. Maar ik hoop dat het volgende dorp. En let maar even weer een reactie achter van werk nou de volgende keer in de mat. Ik hoop dat het volgende dorp wat levendiger is. Op een Thomas de midden Roenoersjouwe terrein. Zo leuk wezen. Vond je dit een leuk dorp? Doe dan een toem omheen. Vond je net een leuk dorp? Doe dan een toem omleeg. En was meer zien van dit kanaal. Dan mag je rap abonneren. Zolang het nog kan. De inschrijvings ben weer hier. Nou, Stiensgeer, sabai. Geweldig.